Frans, was dit niet te voorkomen op een gegeven moment? Nee, ik denk het niet. Op een gegeven moment verraste die sneeuwstorm ons zo dat iedereen verklumd op de fiets zat. En de renners die waren aan het huilen en, van de kou. En, ik denk de juiste beslissing. Ja. Was het uiteindelijk een beslissing van de jury? Want het leek erop alsof Jonas daarin het voortouw nam. Weet ik niet helemaal zeker. Er waren renners die van Cofidis met name, die volgens mij zeiden van dit is much too far. En, ja, ik ben gelijk naar de jury gerend en zei, ja, wat doen we, want dit... En ze zei, was gelijk van, we stoppen ermee. Ja, want er reed nog wel een kopgroep weg, maar ja, dat, ja, die is later stopgesteld. Ja, het is 25 kilometer dus te gaan, dus ja, ik denk gewoon een goede beslissing. Ja. Maar het kwam ook heel onverwacht volgens mij. Ja, maar die laatste klim die ligt nog een stuk hoger, dus als je zag dat het hier al veel sneeuw was, dan was die laatste klim misschien nog wel erger geweest. Heb je Jonas nog gesproken of de andere gasten na afloop van hoe ze daarover gedacht hebben? Nee, iedereen was akkoord met de beslissing en Jonas zag er nog goed uit en Rowan die had het slechtste, maar die overleefde het ook weer. Het is nog even afwachten of de alles qua tussensprint en zo blijft staan, want hij won natuurlijk de eerste tussensprint, Jonas. Was dat ook het plan? Niet echt, maar we moesten wel scherp zijn vanaf de start en het duurde lang voor de break wegging, dus het was wel belangrijk om... om te zorgen dat we een goede situatie konden creëren en dat lukte wel redelijk goed. Nu maar hopen dat de komende dagen dat het beter weer wordt. Ja, dat lijkt me wel beter, maar ja, gaan we zien. Hebben we niet in hand. Nee, dankjewel.